Ik ken de brief die meneer heeft geschreven, de advocaat Gomez. En wat de heer Gomez in zijn brief schrijft, dat kan ik ook goed begrijpen. Ik begrijp ook de irritaties in de samenleving. En nee, die UTV's mogen niet zelf het verkeer regelen. Dus dat is een... En als ze dat wel doen, dan is dat een overtreding. En dat is denk ik ook gelijk het probleem. Dus wij kunnen, omdat het een overtreding is, alleen optreden als we het feit op hete daad constateren. Het is geen misdrijf dat we achteraf de desbetreffende UTV'er die het verkeer heeft gestopt kunnen aanhouden. Wij moeten het feit op hete daad constateren. En het mag niet. Dus, en ik denk dat meneer Gomez dat zeker als advocaat ook weet. Dus dat het is een vraagstuk wat gaat over een overtreding. Wat ook zo is dat wij hebben het hierover gehad in de organisatie en wij willen daar ook tegen optreden. Maar dit is een vraagstuk wat niet alleen over de politie gaat, wat ook want het gaat ook over degene die het beleid maakt. Dus het gaat ook over bestuursvraagstukken. Want dit gebeurt al heel erg lang. Waar gaan deze toeristen naartoe? Van plek A naar plek B die de weg op Aruba niet kennen. Dus ja, die rijden achter elkaar aan in een soort van veiligheid. En dat mag niet. En dat irriteert gewoon de andere weggebruikers. Maar het is wel goed om het daarover te hebben en een structurele oplossing te bedenken. Maar antwoord op de vraag? Nee, het mag niet. Ja, wij treden op als we het zien, maar we moeten het wel op hete daad zien. En ik begrijp de sentimenten in de samenleving. Okay. Dus er is nog niet opgetreden hiertegen, want men ziet het heel vaak. En het is alsof alleen de politie dit niet ziet. Maar mocht de politie het zien, wat kunnen ze dan hiertegen doen? En wat voor straf? Is het strafbaar volgens de regels of zo? Ja, nee, dat is wat ik zei. Het is gewoon een bekeuring, dus daar krijg je een verbaal voor, dus een boete. Het mag gewoon niet. Hè. Dat is dat zijn de feiten. Dus om de vraag heel erg specifiek te maken. Of u zegt, ik zie politiemensen hier naar kijken en niet optreden, dan is het heel kwalijk. Want wij moeten gewoon optreden hiertegen. En het is namelijk gewoon, het mag niet. Het is een overtreding. Of het gaat erom, en zo interpreteer ik het van, wij irriteren ons eraan in de samenleving en er moet wat aan gebeuren. En als dat het geval is, dan moeten niet alleen de politie, maar dan moeten we met alle betrokken partijen die hierbij betrokken zijn, dus de verleners, de kentekens die worden afgegeven misschien wel, de locaties waar ze opkomen en waar ze naartoe rijden. Ja, dat zijn allemaal vraagstukken waar je het over